In het hart van Manhattan, bij Times Square, komen elke dag 8000 bussen aan. Maar dit is een bijzondere. Helemaal uit Texas, 3 dagen rijden. En de passagiers worden verwelkomd. Dit zijn mensen die een paar dagen geleden nog zonder toestemming de grens met de VS overstaken. Ze worden opgevangen door vrijwilligers als Ilse. The number of buses has just been mushrooming. Like we had one bus that first day, then we got another bus 2 days later, then they started sending them 2, 3, 4, 5 at a time. Die mensen zijn op de bus gezet door de Republikeinse gouverneur van Texas. Hij wil ze niet opvangen en dus stuurt hij ze hierheen ook om een punt te maken. Dit is de situatie elke dag in Texas, een ongekende toestroom van asielzoekers. Van zover als Venezuela stromen migranten door Midden-Amerika naar de zuidgrens van de VS. Een recordaantal van 2 miljoen melden zich in een jaar tijd. Texas zet ze op bussen naar plekken geleid door democraten. Want, zegt de gouverneur, linkse politici doen niet genoeg om de stroom tegen te houden. Now the country is seeing something that we've been dealing with every single day, and that is the fact that we have a crisis on our border. Deze mannen uit Venezuela kwamen 3 weken geleden op die manier aan in New York. Nos dieron la oportunidad de que salió un bus directamente desde Texas hasta acá hasta Nueva York. Ze zijn 3000 kilometer van huis. De hele tocht duurde 6 weken en was niet makkelijk, vertelt Daniel. Un amigo se nos murió cruzando porque se ahogó. Hij en de anderen wachten nu hun asielprocedure af. También se me torna difícil también por lo del trabajo, por lo de mis papeles y bueno, ahí vamos, poco a poco. 10.000 asielzoekers zijn zo al naar New York verscheept. De vrijwilligers omschrijven hen als pionnen in een politiek spel. Sending them to cities in this malicious, cruel way that seems designed to make it as difficult on them as possible and it's difficult on people like the city of New York. Maar Texas heeft de recordimmigratie zo wel op de agenda gezet. Erik Mouten, RTL Nieuws, New York.